we zijn weer terug uit de Eifel. En we gaan zo naar Tijmen, die is woensdag 4 jaar geworden. En hij viert zijn verjaardag thuis in Papendrecht. En daar gaan we zo even naartoe. Nou ja, even de middag. En het is 26 graden. Dus ik zeg mooi weer voor een tuinfeestje. Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven. Ik ging bij de verkeerde naar binnen. Ja, daar mag niet ook nog binnenkomen hoor. Zullen we even aanbellen of zo? Of ja, nog even opnieuw. Ja, we hebben een loer boven. Naar voren? Ja, nee, inderdaad. Tijmen, wil jij een cadeautje van ons? Dat wel. Ja, dan wil je kijken. Ik heb hier nou een foto. Gefeliciteerd. Zeg je dan Tijmen? Ik heb dankjewel. Oh, hij heeft het al gezegd. Ga anders in de stoel zitten, Tijmen hier. Kijk eens. Die schommelt niet. Dan kan je beter uitpakken. Wel. Tijmen, zo. Hoe mag ik uit? Van wie is dat spel, Tijmen? Van mij. Ja. Wie staat er op het spel? Even geheim. Zien? Hippie schizel. Leuk hoor. Staat je goed? Ja dan, je moet al wat. Hey, en nou je spierballen? Laat je spierballen zien aan Bianca. Zo. En dan moet je eigenlijk hier. Proost. Heb jij al wat drinken, Toon? Proost even. Ik een colaatje. Op timer, hè? Op timer. Alleen de eerste ring. Ja, dat is geen foto. Maar goed, het leek me een stomme plaats. Filmpje. Wij stonden gewoon voor mijn zelf. Ja, ja, dat vind ik van die concerten sowieso als je... Ja, dat is vies voor haar. Ja, het is ook zo druk en benauwd en ik word er altijd een beetje akkoord van. Nou ja, daarom maar achterin was goed te doen. Toen voelde je de airco ook gewoon. En, ja. Party hard. Mooi. Hey, hij kan in het zak maar spelen. Gaat niet van. Daar kan we. Zo. Maar dat kan je gewoon heel de dag blijven doen. Ja. Zo. Naar welke hoogte moet hij doen? We zijn in stijl. Boks. In boksje? Nee, nog niet. Ik ben net wakker. Milou en ik hebben dezelfde kleren aan. Dezelfde kleuren. Speciaal voor alweer. Ziet er mooi uit, hè? Ja. Ja? Een kindertelefoon. Ja, ze wordt mishandeld thuis. Dan lig je zo te dromen dat je weer uit je nest duwt. Ja? Ja, dat is het. Dat is het. Dankjewel. Dit is allemaal voor mijn werk. Zeg maar. Ja, wel knap hoor. Zet hem hier lekker zand aan. Maar je zit ook een brood te maken. Wat je nou toch? Het smelt toch al vier? Ja. Je moet gewoon zo doen, dus je snapt helemaal. Als je gewoon helemaal gekruid lippen dan maar. Oh, dat ga je echt jammer. Wauw, Erika. Leuk hè? Een echte Batman. Spider-Man. Hij is wel mooi. Waar heb je die gehaald? Van de Rema. Heel mooi hoor. Vaak vinden de kinderen dat slagroom gebeuren toch wel het lekkerst gewoon. Ja, lekker slagroomtaart. Slagroom met chocola. Ja, lekker hoor. Hagelslagjes of wat is het?
Heb je die laten maken gewoon of heb je die al gewoon bij de HEMA? Ja, gewoon bij de HEMA. Want hij vindt dat slagroomtaart, kinderen vinden het lekker. Ja, dit is gewoon gaaf. En die Yokia taart vorig jaar hebben we ook gedaan. Ja, dat was ook al mooi. En mooi. Zo lekker, ja. Ja? Oké, ga even. Kanarie. Oeh, poep. Ik krijg geen kus. Kijk eens naar de taart. Kijk eens naar de taart. Die is mooi. Hey. Ja, pas maar op, daar word je nat. Die is zo sterk geworden, die Australiër, die is dan zo sterk zeg maar, op zijn 35e dat hij bij zijn wedstrijd kan winnen. Vroeger de ballerini's, de tafies en zo, die waren allemaal dik. Ja, die waren allemaal Wij vinden het alles zo prettig, ja, ja. En daarom zingen wij blij, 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 blij. Een leven lang, hoera, hoera. Een leven lang, hoera, hoera. Een leven lang, hoera, hoera. Lang zal die leven, lang zal die leven. Lang zal die leven in de gloria, in de gloria. Geen kost erop hoor. Goed zo. Hij houdt ze eruit. Van de inhalen. Twee tegelijk. Wow, eentje. Die nog? Het lijkt papa wel bij de alcoholcontrole, dat lukt al niet mis. Hey, goed gedaan zeg. Wow. Nou, dan gaan we de poos weer dicht doen. Ja, bij de citaat, bij de citaat. Tijmen, jij krijgt een stukje taart met de kaart erop. Ik vind niet en de aardbeien niet lekker, die houd ik niet. Oh, nou, dan doen we het aan. Wel met chocolaatje. Maar de kaas moet je. Ik laat het niet klappen, mama. Ja, nou, dan ga je een beetje bij Tijmen zitten. Zo. Heel veel zien. Dat is nog. Nou, zeg maar dat die computer. Maar die gozer had ons dat. Die had ons dat. Het is vandaag zondag en we gaan wandelen. Bianca en wandelen, moet niet gekker worden. Ik heb een leuke app gedownload, dat heet route.nl. En dan kan je aangeven of je wil gaan fietsen of wil gaan wandelen. Nou, wij willen gaan wandelen. En dan in Nederland, in Noord-Brabant. En dan zegt hij ook nog eens welke afstanden. Nou ja, goed, wij gaan voor de 6 en de 10 kilometer.
En dan mijn kijk verkeerde. Zoeken. Bekijk routes. En dan krijg je verschillende plaatsen in Noord-Brabant waar je leuk kan wandelen. En wij gaan wandelen door pittoresk Drimmelen en dat is 9,22 kilometer. Nou, ik ben benieuwd of ik het ga halen, maar als je dan op de kaart drukt, dan zie je de route en de knooppunten en ook de weg hoe je moet lopen. Dus we gaan het eens proberen, ik ben benieuwd. En het is vandaag 23 graden en het is 10 voor 11. Zouden we toch natuurwandelingen gaan maken? Dat doen we toch? Onder de rook van Moerdijk. Mooi hoor. 4,87 kilometer. Ja. En we zijn nog niet op de helft. Ik heb er eigenlijk nu nog geen zin meer in. Ik probeer het uit, hè, wandelen. Ik sta voor alles open. Oh, jongen, ja, maar het is net niet de leukste route. En gelukkig loop ik niet voor schut, hoor. Nee hoor. Jij ook helemaal niet. Nee. We zijn echte wandelaars. Ja. Ik vind het leuk. Kijk eens hoe leuk. Je kan hier aardappelen uit de muur halen of verse eieren. Kilootje winter, 2,50. Oh, ook uitjes. Wel leuk. Hoeveel kilometer? 12. Het is volbracht.